Ik denk dat wij best onze plaatsen innemen. Dus zit, relax en geniet. Ja, allee, hoza, die man moet dan kijken. Er was eens heel, heel, heel lang geleden een lief klein meisje. Christa was haar naam. Christatje was de braafheid zelf. Maar in het nabijgelegen dorpje woonde ook een kleine deugniet. Eddie was zijn naam. Op een dag was er kermis in het dorp, waar alle kinderen aanwezig waren. Met een klein gartje ging Christa ook er naartoe. Vanuit haar ooghoeken zag ze hoe Eddietje als een volleerchauffeur de botsauto's onveilig maakte. Hun blikken kruisten elkaar en voor ze het wisten, begonnen ze aan de rit van hun leven. De jonge tortelduifjes gingen geen avontuur uit de weg. En papieren onderbroeken in strandhuisjes maakten hun liefde enkel maar sterker. De verliefdheid gaf Eddie superkrachten en hij werd de held van de koers. Allee, Eddie! Allee, Eddie! Galmde door alle straten. En Christatje was zo fier als een gieter. Mama, ben je Clara? Ben je Clara? Ja, dat is een beetje traan, die gast. Hè? En Mimi Clara's wil geschieden. Samen met Mimi Gusta organiseerden ze een prachtig trouwfeest. Velen zouden al het zinnetje en ze leefden nog lang en gelukkig. Ja, had je gedreven. Maar de avonturen waren nog lang niet op. Hun liefde werd bekroond met een flinke zoon. Francesco was zijn naam. En ze genoten met volle teugen van hun rozenwolk. Hun geluk werd echter zwaar op de proef gesteld wanneer het noodlot genadeloos toesloeg en ze hun tweede zoontje verloren. Roberto was zijn naam. Nog voor ze de kans kregen om hem te omarmen met hun onvoorwaardelijke liefde, moesten ze al afscheid van hem nemen. Ook al kon Roberto niet mee op de reis van hun leven, toch dragen ze hem eeuwig mee in hun verenigde harten. Enkele jaren later stroomden die harten weer over van de liefde en werd het prille gezinnetje uitgebreid met de komst van een klein meisje. Stefanie was haar naam. Met hun vieren vierden ze het leven elke dag. Christa als moeder der moeders en Eddie als succesvolle coureur en liefste papa van de wereld. Tot het noodlot ook op de fiets keihard toesloeg. De bruisende carrière van Eddie kwam tot een pijnlijk einde. De jonge papa moest noodgedwongen de fiets aan de haak hangen door een onomkeerbare rugprobleem. Samen lieten ze echter de moed niet zakken en stortten ze zich in een nieuw avontuur. Op een boerderijtje werd de liefde nogmaals bezegeld met een klein jongetje. Junior was zijn naam. Samen met de koetjes, paardjes en drie kinderen beleefden ze een prachtige tijd. Op een dag gaan ze echter, ondernemend als ze zijn, op zoek naar hun plaats in de grote zakenwereld. Maar al snel ondervonden ze dat hun vertrouwen niet iedereen waard was. Het gezin ging door een donkere tijd. Het leek alsof de grond wegzakte onder hun voeten. Een grote verandering moest gebeuren voor het gezin. En daarom besloten ze om te verhuizen naar de andere kant van het land. In de Ardennen begonnen ze aan een nieuw hoofdstuk. Ze moesten terug helemaal van nul beginnen. Maar één ding werd hen niet ontnomen en dat was hun onbreekbare band. Met een klein hartje en een eeuwige glimlach keerden ze terug naar het essentie van het leven. De familie. Als een onverwoestbaar team beleefden ze de hekste avonturen. Van de chambre d'hôte naar het bouwbedrijf, naar bomen zagen en zelf tot een kasteel verbouwen in het verre Frankrijk. Niks is hen te veel. Ze zijn sterker dan ooit. Woorden schieten tekort om te illustreren wat klein Eddietje en Christatje samen hebben beleefd. Maar één ding is zeker. Het verhaal is nog lang niet ten einde. En onze onverwoestbare band is één vanuit de sprookjes. Oh, we schudden. Maar jongens toch. Stop. Oh. Ik kan dat niet aan, zo dicht. Nee, God, is niet... Allee, kom. Oh, jongens toch. Van de tuk schudden? Ja, hé. Hé?
Ja, hé. Oh, meisje toch. Jawel. Waarom moet ik ze aan? Ik weet niet. Is een dankje genoeg? Ik weet dat niet. Ik weet niet hoe dat ik wilde moet bedanken. Ik weet het niet. Ik weet het niet. Soms zeg je woorden, ik ben dat redelijk aan babbelen. Maar soms zeg je woorden. Maar moet ik nadenken hoe schoon dat is, jongens. Hoe schoon dat is wat de Holle van Doha doen voor ons. Merci, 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 merci.